Nog maar 4 nachtjes slapen en dan is het zover. Koninginnedag. Van oorsprong de viering van de verjaardag van koningin Juliana. Maar nu uitgegroeid tot een dag waarop muziek, vrijmarkten en bier centraal staan. Ook in de stad Groningen wordt het uitbundig gevierd. De wijkraden van Selwerd en Paddepoel steken de koppen bij elkaar en organiseren één groot festijn in het Selwerderpark. We hebben ontzettend veel georganiseerd dit jaar weer. We beginnen 's morgens vroeg met een vrijmarkt. En dat is voor iedereen is er welkom. Iedereen mag daar gaan staan. En dan om 10 uur, dan beginnen de echte festiviteiten. We beginnen onder andere voor de kinderen met springkussens. Voor de hele kleintjes een heel klein kussentje. En voor de grote kinderen, die kunnen ze wat meer uit gaan leven. Maar sommigen zijn ook teleurgesteld. Wegens veiligheidsredenen moeten de ondernemers in de Zwanenstraat de festiviteiten in de straat aanpassen. De looproutes zijn ook veranderd. Daarom willen ze de Zwanenstraat graag vrijhouden, ook voor de brandweer en de politie. En eigenlijk willen ze al 3 jaar geen braderie meer in de straat. Dus dit kwam hun eigenlijk goed uit om te zeggen van jullie hebben geen aanvraag gedaan en verder hebben ze niets voor ons gedaan. Gelukkig mag dit de pret niet drukken. De stadjers weten de feesten te vinden. Ik woon hier 20 meter vandaan, dus ik denk dat we de bank op de stoep zetten en dat we lekker met z'n allen buiten gaan zitten. Koninginnennacht ga ik stappen en koninginnendag ga ik de roes uitslapen. Overdag ga ik feesten en 's avonds ga ik ook feesten. Ik denk dat ik ga genieten van de muziek die er misschien door de straten komt. En verder zie ik wel, dan ga ik lekker in de tuin zitten. Mm-hmm. Ik hoop dat het prachtig weer wordt.